Okay, the moment of truth. Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe video. Vandaag ben ik hier met een shoplog. Ik ben op dit moment in New York City. En hier in New York heb je natuurlijk een Sephora die wij niet in Nederland hebben. En ik heb hier best wel wat damage gedaan en heel veel make-up gekocht. Dus het leek me super leuk om dit met jullie te delen in een shoplog. En ja, daar is hij dan. Ik dacht, ik film het nog wel hier in New York. Wanneer ik er ben, kan niet wachten om dit met jullie te delen. Ik heb alle make-up in deze grote tas gedaan. Als je graag wilt zien wat ik allemaal gekocht heb, blijf dan zeker kijken. Als eerste heb ik de Urban Decay All Nighter Setting Spray gekocht. Ik heb er zoveel goeds over gehoord. En ik heb er daarom ook gewoon meteen twee gekocht. En ja, dat is deze. Super chill om gewoon over je make-up aan te brengen. Dat. Twee dopjes. En ook om gewoon je make-up zo te refreshen door de dag heen. En dat is deze All Nighter. Daarna heb ik wat producten van MAC gekocht. En dat zijn deze vijf dingetjes. Ik heb twee lipliners gekocht. In de kleur Soar. En in de kleur Follow Your Heart. Follow Your Heart is een hele felle rode kleur. Maar hij past perfect bij Loopy Loo als lipliner. En dit is Soar. Dit is een super mooie nude kleur. Vooral voor mijn huidskleur. Dat is de kleur Soar. Een beetje een mauve, roze, bruine kleur. Daarnaast hebben we de kleur Follow Your Heart. Hele mooie felle rode kleur. Dan heb ik drie kwasten gekocht van MAC. Ik gebruik de kwasten van Morphe. Die zijn wat goedkoper. Plus ik vind de kwaliteit super goed. Maar ik zal deze in de winkel liggen en ik dacht, nou, laten we het gewoon proberen. En ik moet zeggen, ze zijn super zacht. Kwalitatief heel goed. Alleen, ja, ik vind ze gewoon best wel duur geprijsd. Want hier in Amerika stonden de prijzen er niet bij. Dus ik heb ze maar genomen. En bij de kwasten zag ik dat ze ongeveer $30 per stuk waren. Dus dat is wel een beetje overprijsd. Maar verder vind ik ze super zacht en zelfs beter dan de Morphe kwastjes. Maar prijs-kwaliteit verhouding zijn die van Morphe ook gewoon prima. Oké, ik heb echt heel veel producten gekocht. Dus ik ga niet te lang stilstaan bij elk product. Maar ik heb ook de Too Faced Better Than Sex mascara gekocht. En die heb ik hier in mijn hand, want ik heb hem al een paar dagen gebruikt. Want ik best wel veel wimpers draag. Alleen wil ik deze nog echt testen als ik gewoon dagelijks alleen mascara opdoe. Maar tot nu toe vind ik hem echt heel fijn. Een van de favorites van mij die ik gebruikte hiervoor was deze van Maybelline, The Less Sensational. Vind ik ook super. Daarna heb ik nog een product van Too Faced en dat is de Hangover Replenishing Face Primer. En deze is echt heel voedend. En ja, op basis van kokosnootwater volgens mij. Yes. Hij hydrateert het gezicht voordat je make-up afneemt. Dus dat vind ik ook super fijn. Het volgende product is de Urban Decay Eyeshadow Primer. Ik heb de normale primer ook. Niet de normale, ik heb de getinte primer in Nederland gehaald. En deze heeft dus een kleurtje als het ware. Als je de basis aanbrengt. Maar deze is de originele. En nu moet ik zeggen dat vind ik deze kleur aanbreng. Ja, het is prima omdat het gewoon licht is. En als je daar make-up overheen aanbrengt, komt de make-up wel goed naar voren. Alleen met deze, ik heb nu twee dagen achter elkaar gebruikt, blijft mijn eyeshadow echt zitten. Het gaat niet creasen als het ware. En deze is echt een aanrader. Ik had niet gedacht dat de doorzichtige zoveel effect zou hebben. Maar ik vind deze wel beter dan de getinte. Oké, nu ga ik door naar foundations en concealers. Ik heb van NARS de Natural Radiant Longwear Foundation gekocht. Dat is deze. Ik heb deze in Nederland al een keer uitgetest. Ik had een testertje gevraagd in de Bijenkorf. En ik vond deze wel heel fijn. Ik heb hier ook twee van gekocht. Eentje als backup. Ja, en ik ben in de kleur Valencia. En als je een beetje mijn huidskleur hebt, dan zou die ook wel voor jou kunnen werken. En ik heb hem eigenlijk op dit moment ook op mijn gezicht. Dus als je het mooi vindt staan en je denkt, nou, wat heeft ze op haar gezicht? Dat is de NARS Foundation. Dus ja, hier heb ik er twee van gekocht. Eentje als backup.
Van NARS heb ik ook meteen een concealer gehaald. En dat is de Radiant Creaming Concealer. Dat is deze. Ik heb hier zoveel goeds over gehoord. En ik vind hem inderdaad ook heel fijn. Hiervan heb ik er ook meteen twee gehaald als backup voor in Nederland. En ik heb hem in de kleur Medium 2 Ginger genomen. Ik hou er wel van dat mijn concealer lichter is dan mijn foundation. Ik heb hem nu vandaag ook op en het is niet te licht. Als je het goed inblendt, dan ziet het er heel mooi uit. Plus, ik heb het gevoel dat het een beetje oxidized. Dus dan wordt hij ook wat donkerder als het een beetje droog opdroogt. Oké, buiten de foundation van NARS om heb ik de Giorgio Armani Luminous Silk Foundation gehaald. Deze foundation is ook super mooi, super chill. Wel wat duurder geprijsd, maar ik vind hem prachtig als je hem opdoet. Nou, dat is die. En het is gewoon een normaal pompje. De NARS Foundation heeft ook een pompje, by the way. Dus het is heel makkelijk aan te brengen. En deze vind ik ook heel mooi. Ik vind dat deze een hele mooie glans geeft wanneer je hem hebt aangebracht. Hij is ook wat lichter qua textuur dan die van NARS. Ik heb nog een primer gehaald van Benefit. En dit is de Professional Primer. Dat is deze primer. Ik vind deze primer super lekker. Het is echt een gel. En het komt in deze tube. Ik kan het wel laten zien eigenlijk. Even kijken. Als ik dit zo... Yes. Je kan zien dat het echt een gel is. Die heel hydraterend aan voelt. Als je het inmasseert. Het is net als een dagcreme, maar in gel vorm. Plus het wordt echt mat. Het droogt echt goed mat op. Dus dat is een hele fijne primer. Het is de andere primer van Too Faced gebruikt. Maar ik vond toch dat in mijn T-zone heel vettig werd. En toen heeft een van de medewerkers in Sephora mij deze aangeraden. En ik vind hem ook gewoon prima. Okay, next up heb ik van Laura Mercier de Translucent Powder gehaald. Deze is super bekend in Nederland en eigenlijk op de hele wereld. Het komt in zo'n verpakking. En ja, dit is een perfect poeder om te baken. Deze is nog dicht. Ik heb hier ook twee van gehaald. Eentje als backup. Maar ik vind deze heel fijn om mijn concealer te baken. En ook om hier onder de contour te maken. Ik heb hem in de lichtste kleur gehaald. En zover ik zag waren er maar twee kleuren. Een donkere en een lichte. Dus deze is super fijn. Nu ik het toch heb over baken, ga ik meteen door naar contour. Ik heb van Benefit de Hoola Bronzer gehaald. Deze wou ik al best wel lang hebben. In Nederland is hij wat duurder. Maar ik dacht dat deze kleur niet echt geschikt zou zijn voor mijn huid. Omdat ik dacht dat het niet echt zichtbaar zou zijn. Maar ze had hem in de winkel voor mij aangebracht, de medewerker. En het zag er zo mooi uit, zo natuurlijk. Niet te donker, gewoon een beetje schaduw. En dit kwastje, super handig. Je dipt er maar in. En dan ga je letterlijk met het kwastje zo aanbrengen. En ik vind het super handig. Dit kwastje past ook precies in het doosje. Handig om het zo ook te bewaren. En I love this product. Het is echt een fijne bronzer. Zover ik weet is hij in Nederland ietsje duurder. Maar hij is het echt waard. Ik vind hem heel fijn. Oké, het volgende product is ook van Urban Decay. En dit is de Hi-Fi Shine Ultra Cushion Lip Gloss. Dat is deze in de kleur Fuel. Op mijn huidskleur is het een super mooie gloss. En hij komt echt uit als een mooie nude. En stel je voor je bent in Frankrijk of in Amerika ergens wel eens ervoor is. Heeft nog niet zoveel geld uitgegeven voor een lipgloss. Dan kan je kijken naar de lipglossjes van Sephora. En ik had deze namelijk al gehaald toen ik vorig jaar naar Armenië was. Maar die van mij is al op. En ik heb hem weer opnieuw gehaald. Het is in de kleur Earth Fire. Super mooie gloss ook. En deze komt ook heel erg in de buurt van deze kleur. En is gewoon veel goedkoper en betaalbaarder dan die andere. Mijn lipgloss van Dior, die ik vorig jaar gehaald had, ook een shoplog van het opgenomen.
Die is helemaal op. En daarvan heb ik ook weer een nieuwe gehaald. Die zit in mijn tas. Dus vandaar dat ik nu deze wijs. Maar dit is ook een lip plumper tegelijkertijd. En ja, ik vind dat deze lipgloss ook super mooi is. Het is een roze ondertoon. Maar als je hem op je lip aanbrengt, ziet het er gewoon doorzichtig uit. En deze is echt heel mooi. Ik heb van het merk Fresh de Sugar Lip Caramel Hydrating Balm gehaald. Komt in deze verpakking. Ik vind hem echt super cute. En als ik hem openmaak, zit er zo'n koperen doosje in. En het is eigenlijk gewoon een lipbalm. Hij is echt super fijn, super lekker zacht. Ik was in de Sephora en alles wat ik zag vond ik interessant. En heb ik ook gewoon maar meegenomen. Maar ja, een lipbalm kan iedereen wel gebruiken. Om weer terug te gaan naar het merk NARS, heb ik een blush palet gehaald. Maar dat is deze blush in de kleur Amour. Het verpakkingje lijkt me best wel licht. Maar als ik hem eenmaal op mijn huid aanbreng, is het wel een mooie, wat donkerdere roze. Ik heb van het merk Tweezerman een eyelash curler gekocht. Dit merk verkoopt in Nederland ook pincetjes om je haartjes weg te halen. Dus dat is mijn gouden wimpercruller van Tweezerman. In de Sephora verkopen ze natuurlijk ook het merk Fenty Beauty van Rihanna. En ik kon natuurlijk het niet laten om wat mee te nemen. Dus als eerste heb ik de lipgloss van Fenty Beauty gehaald. Die is prachtig. En ik weet niet precies waar ik die gezet heb, want ik heb hem gebruikt. En daarna ergens neergelegd. Maar goed, ik kijk er zo wel even naar. En het tweede product die ik dan van Fenty Beauty heb gehaald is de liquid lipstick in de kleur Uncensored. Volgens mij is het ook de enige liquid lipstick die ze heeft. Maar deze rode kleur is zo mooi. Oké, dit is hoe de verpakking eruit ziet. Het is zo gepigmenteerd. En je voelt er helemaal niks van als je dit op hebt gedaan. De consistentie van dit product is echt heel vloeibaar. Maar goed, ik ga één streepje zetten. Bam. En er zit zoveel pigmentatie in deze liquid lipstick. In daglicht ziet hij er nog feller uit dan hij er nu uitziet. Maar ik heb de lipgloss ook al gevonden van Fenty Beauty. En dit is in de kleur Gloss Bomb. Volgens mij is er ook maar één kleur van. Maar ik vind het echt een prachtige gloss. Ik heb denk ik wel verschillende glossjes gehaald. 4 of zo. Maar goed. Dit is de gloss van Fenty Beauty. Deze is zo prachtig. Echt heel erg shiny. En ook echt een aanrader. Dan om nog even door te gaan naar highlights en shimmers. Ik heb van het merk Anastasia Beverly Hills de highlight van Amrazy gekocht. Maar die hadden ze niet in voorraad. Dus die wordt nog geleverd. Maar ik heb nog wel een andere highlighter gehaald. En dit is van Becca. En daar heb je Champagne Pop. Ik ga wel even swatchen. Dus ik pak een klein beetje product. Nou, als je kan zien, ik heb echt niet hard gedrukt. En dat is de pigmentatie. En als ik dit nu op mijn hand zou aanbrengen, kan je zien hoe mooi dat eruit ziet. De camera ziet er heel goud uit. Nou, dat is het niet. En als ik hem blend, kan je zien hoe mooi de shimmer is. Ik heb hem vandaag ook op. Ik heb niet te veel opgedaan, maar wel op mijn neus. En hier bij de Cupid's Bow. Maar goed, ik hou echt van deze highlighter. Het volgende product is van Stila. Dit is de Glitter & Glow Liquid Eyeshadow. Hij is prachtig. Als jij een hele heavy eye look doet en een beetje van dit in het midden aanbrengt. Of juist dit over je hele lid met zo'n heftige ooglook. Is dat prachtig. Ik ga jullie wijzen waar ik het over heb. Want anders begrijp je het gewoon niet. Nou, ik maak hem open. En dit is hoe de verpakking eruit ziet. Het is letterlijk liquid golden shimmer. Ik ga wel even openmaken. Dit is hoe de wand eruit ziet. Een beetje. Oké, als ik dit aanbreng op mijn hand, gaan jullie echt gechoqueerd zijn. Oeh, nou, dat was een teaser.
van. Dat is hoe prachtig deze liquid eyeshadow eruit ziet. Hij is zo gepigmenteerd en er zitten zoveel mooie glitters in. Dat is de liquid eyeshadow van Stila. Ik heb van Kate Somerville deze spot treatment gehaald. Dit is voor als je puistjes hebt, kan je hiermee je puistjes uitdrogen als het ware. Voordat je gaat slapen pak je een Q-tip, een wattenstaafje. En die dip je hierin, breng je het aan op de puistjes. Niet over je hele gezicht, echt alleen op de spots, op de acnepuntjes. Als vervolgens droogt hij dan alle puistjes uit en de volgende dag ben je ready to go. Dat is deze. Hij is ook best wel heftig, want wanneer je hem aanbrengt brandt het ook wel echt een beetje. Doorgaand op skincare heb ik de Kiehl's Calendula Deep Cleansing Foaming Face Wash gehaald. Ik heb deze gehaald omdat ik gewoon een liquid soap wou hebben. Een vloeibare zeep die goed is voor je huid, maar die ik ook kan gebruiken met mijn Clarisonic. En die ligt hier. Dat is dit apparaat. En ja, sinds ik het gebruik vind ik dat mijn huid er echt wel wat beter uitziet. En als tweede skincare product heb ik de Clinique Take the Day Off make-up remover gehaald in het klein om te proberen. Vind ik ook wel fijn, best wel vettig eigenlijk is deze. Maar mijn Clarisonic had ik al in Nederland gehaald. Clarisonic ongeveer al 2 jaar, dus ja, best wel lange tijd. En ik heb hem denk ik een paar maanden gebruikt, daarna ben ik gestopt. Maar ik wou daarvoor een nieuwe brush head hebben. Dus ik heb nieuwe opzetstukken gekocht. En zo zien ze eruit. Er zitten 2 in een pakje. Nou, ik heb in ieder geval een pakje van 2 gekocht. Zodat ik dan die in Nederland weer kan gebruiken. Ja, ik vind deze. Ik vind mijn Clarisonic echt fijn. Ik had heel veel acne afgelopen maand. Sinds ik weer serieus bezig ben met mijn skincare, zie ik wel echt vooruitgang. En vooral door het gebruiken van mijn Clarisonic. Het is niet echt skincare gerelateerd, maar ik heb een nieuwe beauty blender gekocht en een beauty blender cleanser. Deze cleanser had ik nog niet en ik heb gehoord dat je er echt lang mee kan doen. Dus ja, bij deze beauty blender cleanser. Ik had een zwarte beauty blender, maar ik ben hem gewoon kwijtgeraakt. En in de Sephora, omdat ik gewoon zoveel heb gekocht en gekocht heb in het verleden. Spaar je punten. En met deze punten kan je dus producten uitkiezen. En ik heb heel veel verschillende losse producten uitgekozen. Dit is bijvoorbeeld een eyeliner van Marc Jacobs. Ik heb ook een hele set gehad van Glam Glow. Of 2 zelfs. Het zijn van die hele setjes met verschillende testers erin. Kleine testertjes. Ja, ik heb die allemaal verdeeld in mijn koffer. Dus geen idee waar het allemaal is. Maar ja, dat is wel echt super chill dat je punten spaart. En dan leuke dingen kan uitkiezen. En de laatste ding van skincare. It Cosmetics Bye Bye Under Eye Cream. Deze. En ja, het is gewoon een hydraterende crème voor je ogen. Ik ging nooit oogcreme gebruiken. Maar ik zie sinds dat ik het gebruik, blijft mijn make-up onder mijn ogen goed zitten. En gaat het niet echt creasen. In ieder geval door het minder het gebruik van een oogcreme. Dus ja, dat is deze. Heel simpel. Oh kijk, hier is nog zo'n Glam Glow Mask. En hier heb ik er echt 5-6 van. Verschillende kleuren, alle soorten. Wel heel chill. Ik zie nog wat. Een masker van Sephora zelf. Pomegranate Face Mask. En dit is Energizing. Oké, last but not least. Zover ik weet heb ik alle producten gehad, behalve dit merk. Omdat ik hier gewoon super excited voor ben. En dat is Huda Beauty. Oh, I love this brand. Jongens, ik vind dit merk echt geweldig. Ik heb dus de Huda Beauty eyeshadow palette gehaald in Desert Dusk. Prachtige kleuren. En ik heb een liquid lipstick gehaald en een matchende lip liner. In de kleur Trendsetter. Ik heb alleen de lip liner nu op dit moment op mijn lippen. En de liquid lipsticks van Huda Beauty zijn ook heel erg vloeibaar. En blijven ook super lang zitten. Ik ben er heel tevreden over. Ik heb dus op dit moment alleen de lip liner op. Die is wat donkerder dan de liquid lipstick. Maar ik breng nu wel de liquid lipstick aan om het gewoon even te wijzen.
Ja, en zo ziet hij er dus uit met de liquid lipstick. Hij wordt daardoor wat bruiner, terwijl hij anders wat meer een rode ondertoon heeft, als ik het zo mag noemen. Maar ja, dat is dus de Huda Beauty Liquid Lipstick. Het lippotlood is ook super fijn. Als je echt moet kiezen tussen beide, zou ik eigenlijk zelf zeggen, neem het lippotlood. Maar de liquid lipstick is ook gewoon super fijn. Ik heb ook nepwimpers gehaald van Huda Beauty. Alleen die heb ik ook al verwerkt in mijn koffer, zover ik kan zien. Het laatste item van Huda Beauty die ik echt gewoon zo mooi vind, is de Desert Dusk Palette. En ik heb deze vandaag ook op mijn ogen. Dus ik kom wat dichterbij. En oké, zoals je kan zien heb ik wat warmere kleuren opgedaan. En het zijn allemaal kleuren van de palette van Huda Beauty. En als basis heb ik dus Urban Decay Primer aangebracht. Oké, the moment of truth. Dit is het oogschaduwpalet van Huda Beauty. Ik ga hem voor jullie openen. Er zit ook meteen een plasticje in. En dit is het prachtige palet van Huda Beauty. Ik vind het zo mooi, deze kleuren. Het is zo gepigmenteerd. Vandaag heb ik deze kleur op mijn ogen. Eden met Blazing en Saffron. Wel moet ik zeggen dat Eden al een beetje gekruimeld was toen ik hem openmaakte. Waardoor het heel makkelijk meer en meer uit de pan een beetje valt hier. De kleur Cosmo, dat is gewoon losse glitter. En die gaat heel snel op als je die begint te gebruiken. Is dit echt mijn favoriete palet op dit moment. Ik heb super veel paletten thuis. Maar dit is denk ik toch mijn favoriete palet. En nu ook echt mijn go-to palet. Het is natuurlijk een investering, maar in mijn opinie is het echt waard. Nou ja, van Huda Beauty heb ik dus nog ook een paar eyelashes gekocht. Dus ja, daarmee, zover ik weet en zover ik niet heb opgeruimd, was dat de shopvlog. En dat was alle make-up die ik gekocht heb in de Sephora. Ik ben echt super blij met mijn aankopen. En ik hoop dat jullie het ook leuk vonden om te zien. En ja, als jullie deze video leuk vond, geef het dan zeker een thumbs up. Laat me weten in de comments welk product jij het mooist vindt. Of welk jij hebt. En echt heel fijn vindt. En ja, dan ben ik echt benieuwd wat jullie ook van deze video vonden. Ik hoop dat jullie zelf genoten hebben. Als je meer wilt zien van mijn dag, kijk dan eens naar de vlogs van New York. En ik ga het linkje van vandaag ook in de beschrijving zetten, zodat jullie dat kunnen zien. Laat me in de comments weten welk product jouw favoriete was. Welke jij misschien al hebt. En misschien waar jij een review van wilt zien. Dus laat het allemaal weten in de comments. En dan zie ik jullie weer bij de volgende video.